versus reactief. Oftewel, actief versus reactief. Toffe quote die jou zeker even weer dit moment aan het denken kan zetten. Je kan sowieso kijken terug in 2019. Ben ik reactief geweest of ben ik ook actief geweest? Heb ik op de kaart gezet wat ik belangrijk vind? Of ben ik vooral aan het reageren geweest op mijn omgeving? De kunst van succesvol ondernemerschap is dat je connected bent met wie je bent en wie je wil zijn in deze wereld. En dat als uitgangspunt neemt om de wereld tegemoet te treden. Op een actieve manier. En dan kom je in interactie en in het gesprek met de wereld. Dan ga je ja zeggen tegen de dingen die op jouw pad van belang zijn. En nee zeggen tegen de dingen die niet voor jou van belang zijn. Ik vergelijk het altijd met de flipperkast. Wie zou jij het liefst willen zijn? Het balletje in de flipperkast die alle kanten op geflipperd wordt, of degene die aan de knoppen zit? Ja, ik ben zelf een grote flipperfan en ik zit liever aan de knoppen dan dat ik alle kanten op geflipperd word. Neem dit mee, nu, aan het einde van 2019, en connect eens even met jezelf. Wil je zo doorgaan naar 2020 of wil je het schijfje eens even wat meer draaien naar de dingen die jij belangrijk vindt? Ga jij die op de kaart zetten? 2020. Of blijf je op dezelfde manier doorgaan? Veel succes met deze interne strijd. En ik zou zeggen, misschien toch even flipperen van de week. En dan voel je hoe het is om aan de knoppen te zitten.